ZVL. Omroep ZVL. Ja, ik sta hier voor strandpaviljoen Brut-sur-Mer in Cadzand-Bad. Het is vandaag de eerste dag na de verbouwing. Wij zijn heel benieuwd hoe het eruit ziet en gaan even met de eigenaar spreken. Komt u mee? De afgelopen weken stonden in het teken van hard werken om op tijd klaar te zijn voor de openingsdatum. Wij zijn vandaag open gegaan om 12 uur en we hebben 3 weken echt knetterhard verbouwd met het team. Alles geschilderd, alle cosmetische dingen hebben aangepast en ik denk dat het de mooiste strandtent is van het geheel. Tijdens de verbouwing is er direct gewerkt aan het creëren van een hecht team. Iedereen heeft meegeholpen met schilderen en met klussen en met zagen en met spijken. En ik vond het ook leuk om het met het team te doen, want dan bouw je echt samen bouw je iets op. Bouw je samen aan een nieuw bedrijf. Het succes van Brut-sur-Mer valt of staat uiteraard met de kwaliteit in de keuken. Daar speelt deze Clint Corijn een belangrijke rol in. Hij neemt de nodige ervaring mee met het samenstellen van het menu. Ja, dat wel. Dus, maar het is toch heel anders. Andere keuken, andere collega's, andere manier van koken ook als vroeger. Dus, Wat is er dan zoal veranderd? het is iets laagdrempeliger en het is wel allemaal vers. Maar het is ietsje, zou ik zeggen, simpeler dan we vroeger deden. Maar het is wel een vrij uitgebreide kaart, dus het is ook toch wel een beetje zoeken. Hoewel beide heren bekend zijn met de wereld van strandpaviljoens in Cadzand, gaat er nu toch een nieuw avontuur beginnen. Ik heb zelf in 1 januari 2020 Mooie overgenomen van de voormalige eigenaren die met pensioen gingen. En na 5 jaar kwam er toch weer iets nieuws op mijn pad. En ik wil het ook graag samen doen met Clint. En ik denk altijd, je maakt ooit eens een plan in je leven. En deze plek past beter in mijn plan dan Mooie op dit moment. Wat betreft het hele team van Brut-sur-Mer mag de zon in ieder geval gaan schijnen. Nee, dat zeker. Ik heb er echt zin in, inderdaad. En volgens mij gebeurt dat 1 maart straks alweer, want dan begint het seizoen ook weer tot en met 11 november. Dus we gaan keihard knallen met z'n allen.